Hey, Trisha. ik denk dat ik een naweek ik kom maar los. Jij? Ja, wacht jullie. Ik weet zo. Nee, weet je, ja, van je publiek zeg. Ja? Je publiek raakt de lekker af bij die plek. Dat is een lekker af. Ja. Maar ik voel het niet, maar dan moet ik weet van me. Hij is me lekker om had. Maar laat ik nu net een keer omhoog een beetje voelen. Laten we zien als het op papier. Kom nou hier! Leg dat op film. Wat dan wel? Morgen word ik aangeklaagd voor veel mannen. Ja. Peep, kan je hij is mij dankbaar wees. Dat Bij waarom? je weer, dan zei ik blijf stil hier het op zwart en wit. Nou, dat is ook vast. Nou, op hem meestal. Praat niet, joh mannetje. Ik weet ook niet waarin. Je mist iets met die pudding. Nee, ik wil niet van de hyperin. Dat is lekker, maar dan moet dat niet met. Ja, man, dus. Papa is lekker hyperin voeding, hoor. Waar hij zak van je? Ik net in je zak iets voor. Achter me, Tom. Petrus. Peper gezet, hè. Petrus. Peper, dat ken ik maar een beetje van de zak voelen. Nou ja, dan moet ik je ook tevreden stellen, monsieur. Hou net zo vast met me. Hou net zo vast. Hou net zo vast. Oeh, is dat lekker. Joh, moeder. Hey, joh. Ja. Nog genoeg aan. Je kan ze hier goed met je eerste vat maken. Met van ander je gezondheid tegenover je medemensen. Wat erom is? Die pudding. Die is bij je meer ervaren voor je medemensen. Ruikt wel lekker. Oeh, mij kan je droom is. Lekker allemaal. Dus je gaat verjaardag doen, maar zo. Dat loopt niet lang. Dat is daarom lekker, nee. Je ook verjaardag doen. Ja, daar is kip en zeker. Jij groeit aan het dieet. Jouw verjaardag. Nee, Je doet dit. Dat is alles wat ik wil leggen. doe het hier. Ach man, alright, dat moet je maar net vreedzaam. En in vervolg ga ik met jullie goed beginnen. Weet je wat ik zeg? Is maar net vreedzaam. Heel wolletje. Het is mijn jacht. Nee. Ah, dat je wat lekker is als die. Zo van je boter vat. Kom. Hier staan. Hoe kom wil ik staan? Meer kan Rome staan. Ja, je moet nou gaan vaster goed. Hoe maak ik nou die prop? Ja, ik wil niet naar daar binnen tussenin wees. Hij moet vast wezen. En ben je vrouw op het stadion gaan? Ja, mijn moeder. Jelle moest daar niet. Jelle zal ook niet vragen ergens van jullie die fly. Nee. En die vla is lekker hoor. Nee, hoor. Yes. Papa. Hier moet je moet een mes drinken. Je moet een glas, dan is het lekker. Papa neem af. Hallo Klaasie. Papa is Klaasie. Kom maar zitten. Hier is, ja, opa, hier is Wim. Hier is Wim. Waar gaat het nou aan? Nou, dat echt graag niet vieren. Mama, kan ik zo naar mijn broekjes weer? Echt, weet niet. Je kan zitten, mama, schat. Mama. Met hoe? Mama, mag ik mijn Voeding broekjes van proeien. Kom. weer? Ja, van proeien. Dat is nu lekker. Kom. Dat wij kan wel lekker.
Die ijsopang is goed aangedaan, maar ik heb van. Ja, kom op. Ik word er nog gewoon. Dankjewel. We rennen nog voor de morgenstap, die mag ik niet. Ja. Freddy, we moeten ons eigenlijk koekoe niet aan hem krijgen. Ook het pot, dit was niet lekker. Hier wil ik heel goed aan. Hoe lang kwam op testen? Freddy, bij je dan, dit was lekker. Dat is plezier. Dit was een